Net alle Alvestede-rieders hoeft nieuw te traapjen. Meer dan 3000 malje en vrouwen stapten op de motor en nog eens 74 maken het rondje op de Solex. Wij troffen beide ploegen in huis. Heb je een mooi foto, net? Ja? Hoe gaat het? Hartstikke best. Hoe is het toen geweest? Geweldig, een mooie route, ik geniet je ervan. Ja, de vrijheid, de natuur. En de meesten, hier vooral in Haas, hè, het altijd druk tussen stritten. Ja? Super stritten. Je moet er weer terug. Ja, maar wat? Oh shit. Wat vind je zo mooi hoor, al die motors? Kun je dat uitlezen? Dat lawaai. Ja? Ja. Klinkt lekker. Ja. Wie mooi en wie maar het maakt het dus net uit. Nee. Ik vind het heerlijk. Ja. Wat is er zo mooi hoor, deze tocht? Nog wel vrijheid en ook de meesten langs de kant van het dik zijn, de zwaaien. Ja? Vind ik wel mooi. Ja. Daar geniet ervan. Waar genieten wel, ja. Zo. Hoi. Nou, de geur, de trilling in het stuur. Ja, alles. Nou, gaat mooi. Gaat mooi door zo en hopen dat we uit kunnen rijden. Hoe zou Soester met iedereen kennen? Nou, hij loopt 25 op top en de stoet gaat 30. Dus nog steeds mee fietsen en geduwd worden. Hoop dat we het redden.